eerst die er gewoon op natuur in zetten en de rest gewoon blonderen, zo diep mogelijk en dan spoelen. Ja, en blonderen bij 9%, hè? Ja, ja. Of ben je ook niks. Ja, toch expres dan. Gewoon als basis deze blonde kleur. Ja. En dan een accentkleur met deze. Nou, ik heb na 23 jaar een nieuwe uitdaging aangenomen, een nieuwe baan. En ik denk een nieuwe baan, een nieuwe look. Ik wie eerst verantwoordelijk voor zorgen in een speaker-internaat. En daar ga ik 23 jaar werken. En ik werk hier nu als verpleegkundige in Erasmus in Ljout. Ja, ik hier zoiets van, ik wil eens even helemaal wat anders. Dus vandaar, ik denk, toch eens gek. Nou ja, het hier is wat in een orenkop. Dan ook altijd een heer. En wat is een kleurke? Nou ja, ik haal altijd een licht lijntje onder de eigen lippenstift op. Maar ik ga nog zoiets van, nou ja, is echt eens opmaatje met oogschaduw. En als alles mooi bij elkaar past, ik maar mijn hier dan. Ik denk van, nou, dat lijkt me gewoon eens leuk om te zien hoe dat lijkt. Oh, die weet ervan, met mijn band. Ik vind het heel erg leuk. Ja, het moet even wennen, dat PS, maar ik vind het wel heel erg, ja, ik ben heel tevreden. We vragen eerst duidelijk aan de klant van wat wilt u of waar wilt u het voor gebruiken. Eigenlijk is het gewoon voornamelijk van beluisteren wat de klant zoekt, ook aan kleur. Nou, heel wat anders. Wat voorjaar erin komt, langere tunieken of blouses eigenlijk. En dan... Black coat on. Haar is gedaan, het gezicht is gedaan, opnieuw in de kleren. Is het geworden wat je ervan verwacht had? Ik had geen verwachting, maar ik vind het heel erg mooi geworden.